Goedemorgen dames. Ziet je van hey? Nee. U bent niet van hier? Nee. Nee? Nee. We zijn op vakantie hier. Oh, ik zal me even... Hallo. Hallo, ik ben Bas. Anneke. Bas. Siska. Wij zijn van de Limburgse Omroep, Oké. van L1. En wij maken een programma dat heet Onderweg. Dus wij zijn eigenlijk altijd onderweg. En als we ergens onderweg iets zien waarvan we denken, daar zou wel eens een leuk verhaal aan vast kunnen zitten, dan gaan we daarop af. Oké. En we zagen jullie zo gezellig hier zitten met maar liefst 4 honden. Ja. Anneke en Siska. Zeker. Jullie delen er 2? Jullie hebben er allebei 2? Allebei 2. Ja. Ja. Hoe heten Ja. ze? Gizmo, Buddy. Lotte en Quinty. Oké. Maar we zijn hier op vakantie. We zitten hier in een huisje eigenlijk met alle 4 de honden. En wij zijn bij Doggy Days mee geweest. Wat Maar zegt ja, u? Wat zegt Doggy u nou? Days. Ja, Wat is dat is dat je een weekend naar een huisje gaat ook en waar ze allerlei dingen organiseren voor honden. Dat is leuk. Ja. Ik wist niet dat het Nee, bestond. ja, dat bestaat. En dat heet Doggy Days? Doggy Days. Ja. En daar ga je dan met, daar komt iedereen met honden. Ja. En daar kan je dan allemaal leuke spelletjes doen. En nu dachten we gaan gewoon zelf. En gewoon zelf in een huisje. En dan kunnen we zelf de spelletjes bedenken. Of Dus jullie hebben... speuren Oh. of iets. Jullie hebben eerst de kunst afgekeken? En... Ja, nou hun zijn gespecialiseerd natuurlijk. Maar wij niet. Ik bedoel, er zit dan ook een dierendokter en alles. Maar goed, dat hebben wij niet echt nodig. Want ze zijn, naar ons weten, allemaal gezond. Maar checken jullie dan van tevoren wel altijd of er een dierenarts in de buurt is? Nee. Nu? Nee, dat hebben we nou net niet. Via de Facebook of iets. Kun je altijd nog wel zoeken naar. En wanneer zijn jullie met die Doggy Days mee geweest? Dat is in juni, want de 9 juni is dat er weer. En dan gaan ze weer naar Twentse Haveld, hè, is dat? Ja. Oh, dus dat is altijd een beetje op dezelfde plek? Ja. En jullie zijn daar dan vorig jaar Geweest. Ja. in juni? Ja. Ja, zij was 8 weken. Ja, toen zijn we begonnen. Toen zijn En we toen was begonnen. zij eigenlijk 8 weken toen zijn wij begonnen. We hebben het over Lotte, hè? En Lotte. Lotte. Ja. En Lotte was de leukste hond van Nederland toen, want ze was heel klein. Pardon? De leukste hond van Nederland. Officieel? Ja, Of in... ja, officieel. Daar was een wedstrijd voor? Ja, Ja. ja. Dat is ook een Oh. wedstrijd. Ja. Ah, meisje. Hallo. Ja. Was jij de leukste hond van Nederland? Ja. Ja. En ben je dat nou nog? Volgens Anneke wel, denk ik, hè? Jawel. Ja. Maar ja, dat kun je natuurlijk niet hardop zeggen waar Quinty bij is. Nee, eigenlijk niet. Zijn ze familie van elkaar? Nee. Maar ik vond het gewoon leuke honden en daarom heb ik die altijd niet al te groot voor mij. En, Wat is dit precies voor een merk? Engelse kokken. Een Engelse kokker. Ja, en je geeft dan high fives, geloof ik? Ja, ook. Hè? Ja, doet ze ook. Ja. Dus dat is wel heel leuk. En nu zitten we met z'n 4 honden in één huisje en het gaat prima. Echt. Met z'n vieren? Ja, 4 honden in één huis. Ja, met z'n 6 eigenlijk dan, hè? Ja, 8. 2 mannen ook nog. Zo. Oh, de partners zijn mee? Ja, die zijn boodschappen doen. Ja. Kijk. Goed, hè? Ja, jullie hebben gezegd van jongens, gaan jullie eens even wat nuttigs doen, dan gaan wij hier lekker in het zonnetje zitten. Ja, zoiets. Ja. Maar zijn die partners dan ook vorig jaar mee geweest naar de Doggy? Altijd. Ja, oké. Ja. Is het dan ook leuk dat je weer in contact komt met andere hondenbezitters? Ja. Ze doen dan ook zeg maar 's morgens een wandeling doen, 's avonds een wandeling doen met alle honden. En dan loop je echt dan met 60 honden, denk ik. Jee, Ja. Ja. Jee. 60 honden. Even wandelen. Ja, voor jullie is dat heel normaal. Maar Ja. ik denk, levert dat niet ook leuke en nieuwsgierige blikken op van mensen die ineens een groep met 60 honden voorbij zien komen? Nou, Ja, in die huizen. in die huisjes wel. Er wordt meestal ook van tevoren voor gewaarschuwd. Als mensen zijn die gewoon boeken, dan zeggen ze wel van dat weekend is echt voor honden. Dus dat je dat wel weet van tevoren. Dat is natuurlijk wel handig. Maar goed. En dan, maar met die honden gaat het allemaal prima. Ach, je hoort wel eens even haf, maar uiteindelijk gaat het allemaal wel goed. En waar kennen Siska en Anneke elkaar van? Van de straat. Ja, Wij woonden bij elkaar. ja wij wonen vlak bij elkaar. In
Waar? Utrecht. In Utrecht. Utrecht. Zijn jullie allebei Utrecht nou. die hard, ja? Ja. Dus En, dat is wel... Hoe lang gaat die vriendschap terug? Nou, het is nou al... Ik ben 37 jaar getrouwd. Ja, dus, ja. 37. Ja. Ruim Zij kwam 37. toen al in de buurt wonen. Ja. En ik woonde er al. Dus ja. En toen deden jullie ook al dingen samen? Nou, buurtfeest. Ja. Zo hier en daar wel. Ja. Maar nou is het wel iets meer als toen, hè? Ja. Dus Gaat helemaal die goed. klik is alleen maar hechter geworden. Ja. Ja. Helemaal leuk. En hoe bevalt Gulpen tot nu toe? Nou, wel leuk, hè? We zijn nou de eerste dag hier. Dus, nee, het valt wel... Ik vind het wel gezellig zo. Nou, er is een kruidvat en deze plus. Dus, En wat staat er nog meer op het programma? Want jullie hebben de nou, partners we willen mee. naar Aken toe eigenlijk. Hè? Ja. Willen we eigenlijk wel. En verder zien we nog wel. Dan zijn ze in Limburg en dan gaan ze nog de grens over. Ja, Nee, maar Aken is heel leuk hoor. Ja? Het is echt, ja, het is een leuke binnenstad. Moeite Oké. waard, mooi. oké. Maar omdat jullie drinken die mannen van jullie, drinken die graag een biertje. Ja, we gaan ja. de naam niet noemen, maar jullie weten dat hier in Oh, Gulpen die hebben ze al gehad. die hebben ze ook. De Die mannen hebben gingen ze al meteen... gehad. Ga weg, zijn ze dat? Oh, hallo. Hoi, Bas. Ah ja. Nico en? Ja, Jaap. Jaap hoort bij Siska. helemaal. Ja, want je hangt letterlijk om haar nek, hè? Ja, nou, je kan het zo bekijken. Ja. Ja, is die zijn gewicht in goud waard? Ja, dat is duidelijk te zien, ja. Dat zegt ze alleen op vakantie als ze geld nodig hebt. Zo van, geef mij even het pasje, want ja. Maar ze werken toch? Hey, maar het klikt tussen jullie ook goed? Ja. Ah, dat is wel belangrijk, hè? Als het vriendinnen zijn, dus voor hetzelfde geld Ja, maar hadden jullie helemaal... ze hebben wat meer geld. Oh ja? Nee, maar dat klikt wel Ja. onder. Dat gaat goed. En ik begreep dat jullie, we gaan de naam niet noemen, maar dat jullie de brouwerij dus al gehad hadden. Nou ja, dat is het eerste wat ik Ja. altijd opzoek. Echt waar? Ja, dat is het belangrijkste. tuurlijk. Je moet weten hoe bier smaakt hier. Hè? Oké. Ja. En nogmaals, zonder de naam te noemen, hoe smaakte het Limburgse bier? Nou, Goed. ik had gisteren zo donkerbruine, maar die was perfect. Een donkerbruine. Oké. Ja, ik mag geen naam noemen. Nee, Ja. Hij wilde meteen één hebben, zie je? Hij wilde meteen één hebben. ja, nee, het is ook dorstig weer, hè? Ja. Het Ja. is, Maar jullie wilden dus nog naar Aken? Ja. En, maar wanneer gaan jullie weer naar huis? vrijdag. Vrijdag. Oh. De tijd zat. Het is nu dinsdag, dus en wordt er, kijk, het zijn 4 hondjes, betekent dat dat er ook automatisch veel gewandeld wordt? Ja, ja. Heel veel gewandeld. Van de week nog even naar Brunsum toe. Dan heb je heel schijnt het een heel hondenlosloopgebied te zijn. Nou nee, dat Brunsum, ik zou Brunsum niet, Rudy. Ja, hij komt uit Brunsum. Oké, maar dat heeft hij ook niet ongeval. Weet jij waar dat is, Rudy, dat losloopgebied? Ja? klopt er Brunsumer Heide. Ja. Ja. Oké. Gaan ze het daar leuk vinden, Rudy? Nou, ja, dus, Hij laag altijd nog altijd goed, hè? nee, inside informatie, hè? Ja. Want het is zo dat je, hebben jullie dat ook, dat als je ergens op vakantie bent, dat je altijd toch wel een beetje contact zoekt met de inboorlingen om de leukste adresjes te vinden? Of niet? Nee, Niet? niet zo. Dan hebben we Nee. gewoon op eigen gevoel af. Nou, in dit geval onze eigen inboorling uit Brunsum. Rudy, die adviseert jullie om naar de Brunsumer. Nee, het is een heel mooi gebied, hoor. Ja. Ja. Dus we hebben nog wat te doen. Toch? Wat jullie gingen toch boodschappen doen? Ja. Zit het Ja. hier allemaal hierin? Ja. Oh, We hebben het al gedaan. zit er ook een biertje bij? Nee, Nee. nee, we drinken niet. Maar die heb ik al in de ijskast koud liggen. Van thuis uit meegenomen? Ja, dat is goedkoper, hè? Van dat gebeuren. Van die firma uit Ja, Amsterdam. we blijven toch Nederlanders met z'n allen, hè? Zie je het? Ja. Ja. Nou, ik neem het niet mee als we ergens gaan drinken hoor. Nou ja, het verhaal begon eigenlijk bij de Doggy Days, was het, hè? Ja. Ja. En dan, toen zeiden ze van, de dames zeiden eigenlijk van, ja, we hebben 1 jaar de kunst afgekeken en nu kunnen we het eigenlijk ook wel zelf een beetje regelen. Ja, absoluut. Maar jullie gaan toch nog een keer terug. Jawel. Het is gewoon heel erg leuk. Dat moet ik wel zeggen. Ja. Er wordt ook van alles georganiseerd. Hondenbingo, noem maar op.
Pardon? En hondenbingo. De hondenbingo? Ja, dat hoort er ook allemaal bij. Nou, dat lijkt me de hondenbingo. Hoe gaat een Ja, dat hondenbingo? moeten wij wel zelf doen natuurlijk, maar dat kan je Het is gewoon bingo Ja. met alleen maar hondenprijzen. Ja, ja, ja. Ja. Dat is een hondenbingo. Nee, zo lang. Ja, maar het is wel een beetje, je zit op een vakantiepark, maar er zijn geen belemmeringen voor de honden. Dus je kan overal naar binnen toe, je kan alles doen. In het restaurant kun je gewoon gaan zitten, want het is allemaal, en dat is wel het voordeel. Je zit echt 3 dagen alleen met allemaal honden. Nou snap ik ook wel dat er mensen zijn die op vakantie gaan, willen gaan op een plek waar bijvoorbeeld, want lontjes zijn soms kort, hè? Ja. Waar geen honden zijn. Merken jullie wel eens dat het voor jullie vervelend is dat er bijvoorbeeld een plek is waar jullie heen willen waar geen honden Nou, welkom het is zijn? wel, we hebben wel gemerkt toen we gingen boeken om te kijken van joh, even op vakantie te gaan, hè, dat het heel moeilijk is om voor een redelijke prijs iets te vinden op een bungalowpark voor 4 honden in kunnen in één huisje. Dat is Dus haast niet te doen. eigenlijk worden jullie daar financieel voor gestraft als je de honden mee Ja. wil nemen. Het is zo, we wouden bij één park, daar mochten maar maximaal 2 honden in, dan moest je 2 huisjes nemen naast elkaar. Ja, 2 eigenlijk is dat een grote onzin natuurlijk. En anders kom je echt in hele dure prijsklasses terecht waar je dus huisjes hebt voor 4 personen. En dit is dan gewoon een vakantiewoning en daar mag het dan wel in. Dat mag wel. Nou komen wij, want we gaan richting de 900ste aflevering van dit programma af. Wij komen heel vaak mensen met honden tegen. En het is eigenlijk vrijwel zonder uitzondering. Hè? Dus zij kunnen er met z'n tweeën over meepraten. Hebben al alles aan het been hebben hangen. Maar vooral het volume is vaak overdovend. En we praten nu al 12 minuten met elkaar. Er is nog niet 1 keer geblaft. Nee, maar je moet altijd op je honden blijven letten. Want Ja, er maar komt hoe- net een hond voorbij en dan ga ik al een voertje pakken. Dan weet ik precies van, weet je, dan zijn ze gewoon afgeleid. En dan hou je ze gewoon rustig. Dat is eigenlijk ook gewoon de opvoeding. Kijk, ik heb hem vanaf 6 weken, 7 weken naar cursus gegooid. Die Buddy, hè? Ja. Buddy. En die ging naar een jaar op cursus en eigenlijk hebben ze alles gedaan, maar dan leer je ook op een gegeven moment met andere honden omgaan. Om niet te blaffen, het goede gedrag belonen, het slechte gedrag straffen. Dus een cursus zou je elke hondenbezitter aanraden? Vooral als ze met een pup beginnen, absoluut.